Water, zee. Wow. Is dit net dat ding in Rotterdam? Hoi, ik ben met de Get My It. Van het eerst die super lang. In een jel hier. Ja, echt heel erg. Are you kidding me? Maar we hebben wel super veel zin in, want we gaan geoguessr van. En Doe wist nog net wat het is. Wat is het? Nou, de wist dropt ergens op de road. En nu hebben we famous places, dus bekende plakken. En dan moeten wij rieden waar het is. Oeh. Dus we zien nou een gebouw en wij moeten rieden waar dit gebouw is. En dan kan je klikken met de moes en dan kan je een beetje roer rennen om erachter te komen. En nou, dit is dus de eerste. En ik denk dat ik hier ooit west ben, maar aan de andere kant, het is zo'n beetje Grieks-Romeins gebouw. Ja, en die ligt je al hier een beetje op elkaar. Dus misschien is het ook wel iets anders. Maar dat dit is weer. Dit is wel vaker. Oké, ik zie een landschap. Ik zie oude gebouwen. Dit is zo... ik vind dit wel... Oh, zeg een bordje. Italië misschien? Griekenland. Griekenland, Italië. Eeuw, ik zie een bus. Oh! Kormar. Oké. Deze vrouw ziet er heel Grieks uit. Ja, maar het kan ik een toerist wezen. Nee, zij is een echte local. Zij wennen hier. Ik Thanks. zei Griekenland. Mooi haar verder kijken. Ja. En dan hebben we hier een kaartje. En dan place your pin on the map. Greece. Greece, we're going to Greece. Athens. Ja, no, but I think ik denk dat het ergens zo is eigenlijk. Maar we kennen wel Athene dwan en dan ben we er vast net heel veel voor. Nee. Zal ik nog maar? Ja, dat doe ik. Hier. Guess? Yes. Oké. Valt maar. Zeg, we zijn 300 kilometer from the correct location. Dus Oh, hey. 300 kilometer verwijderd. Turkije. Ja. Nou, dat zie ik net dacht. Maar Nee, kijk niet. oké. Play next Op round. zich. Dit is letterlijk hetzelfde. Dit is letterlijk hetzelfde. Next. Nee. Hey yo, zeg haar. Wow. Verdoen. Nou, maar nu hebben we hem sowieso goed. Ja, het is weer Turkije. Volgens mij deze... Izmir. Guess. Ja, nou hebben we hem gewoon goed. Het is gewoon hetzelfde vlak. Oh, mooi. Oh. Dit, Het ziet er warm uit. Als je mij ook even herinneren. Zullen we hierin herinneren? Ja. Bam. Een fort. Kasteel. Ja. Malta of zo. Malta? Ja, want het is wel een soort van warm land. Waarom komt zo Samariniërs bij Malta? Nou, ik zoes is Schotland, maar onder het dorp te zien net. Onder het gebouw te zien wel. Jeetje. Nou, dan was hem ergens stijl knallen. Ja. Europe. Wat is dit? Ik denk het, mijn gevoel zegt het. Doei. Doe ik niet, ik net. Guess? Ja, doe maar. Ja. Oké, nou ja, dat hier weet ik net. Zuid-Frankrijk. Ja, Ja. next round. Hoe mag dat weten, hè? Water, Wow. zee. Wow, heel veel water. Wow! Gebouwen, oké, dus dit is echt een stad. Hey yo, is dat net die toren? Die ziet er bekend uit. Die. Wat is dat? Dit voor city? Volgens mij in het Nederlands. Ja, is dit net dat ding in Rotterdam? Ja. Ik ben nou echt heel dom. De Eurotoren of zo? Maar is dit ook Rotterdam? Ik blijf alleen nog maar in het mooie Friesland. We gaan naar Rotterdam. Als het wel Rotterdam is, dan ben wij wel slim. Oh, Verenigde Staten. Dit is echt super dom. Wauw. Oepsie. Wow. Oh, dit is vet. Dit is een aquaduct. Dus dit is Italië. Ja? Ja. Italië. Het zit er ook wel Italië. Zeg, dit borden. is Italië, dit is Italië. Borden. Sowieso. I love Ja, souvenir. dit is het. Maar, wat voor souvenirs bin dit? Een varken. Wat voor land heeft een varken als souvenir? Thomas hem del zetten. Ja. Guess. Toch een oorlog. Spanje. Spanje. Toch weer verkeerd. Klik in.
Balen. Oh, we hebben muut. We hebben muut. We dienen best wel heel erg slecht. Nou, ik ben erachter gekomen dat ik net zo soort iets nee, van de wereld. we hebben één ding goed. Omdat we die 2 keer kregen, hè? Achter elkaar. Dus, we waren echt heel dom. Ja, maar ja, laten we eerlijk zijn. Het is ook moeilijk. Maar wie wel leuk. Hey, wij zien je de volgende keer. Misschien weer bij hetzelfde speeltje als net. En ja, door je Tom kom heen. Laat een beetje in de comments als wij nog ergens op moeten reageren. Abonneer je op ons chill kanaal en dan zie je weer bij de volgende aflevering. Doei! Doei!